Je moet nu niet zo kijken, hè? Dat is gezond en appetijt. En ik mag ook heel graag zo van die worstjes op mijn boterham. Maar wel zonder de kostjes, want dat scheelt toch weer een gram. Het is toch niet waar? Maar Bart, jij wordt echt veel te zwaar. En uw hart is in gevaar. Dus sta nu recht en doe mij na. Deze is uw eerste les Zumba. Want je trekt al op Boomba. Maar Bart toch, wat is mij dat? Ja, ik wil dat wel proberen, maar mijn buik is nog niet vol. Sonja, wacht, eerst wat gummiberen. Denk aan uw cholesterol. Ik wil u echt zien werken. Bart gebruikt is gans aan lijf. We zijn maar juist begonnen. Allee, ik ben nu al stijf. Het is toch niet waar? Maar Bart, je zit echt veel te zwaar. Heel dat lijf is in gevaar. Dus pakt u rappies bij elkaar. Zeg maar, wat kijkt jij nu zo raar? Maar ja, Sonja, wat ik wil weten, hè. Is dit er nog niet klaar? Ga ze napsaar. Draai nu een keertje in het rond. Is dat niet infantiel? We stampen dan eens op de grond. Enfin, zeker uit als een debiel. Sla ook uw armen in de lucht. Ik spreek nog liever Frans. We gaan dan zitten met een zucht. Van een Jeannettendans. Het is toch niet waar? Maar Bart, je bent echt veel te zwaar. En heel dat lijf is in gevaar. Dus pak je rappies bij elkaar. Of je bent straks echt de sigaar. Ja, Sonja, ik ga naar beneden, hè. Ik wacht op u in de baan.